Look, everybody, you know who he is, and you know who I am. I'm good old Joe. De strijd tussen Biden en Trump nadert zijn climax. Met nog een paar dagen op de teller gaat het hart tegen hart. Ook artiesten mengen zich volop in de strijd om het presidentschap. Al zijn de meeste artiesten meer anti-Trump dan pro-Biden, want wie schreef er een ode aan de democratische kandidaat? We kennen ze nog wel van 4 jaar geleden. De anti-Trump songs. De ene na de andere vloog ons om de oren. Waar veel rappers Trump eerst name dropten als voorbeeld van self-made succes. Gingen ze nu tegen hem in. Nu zijn we 4 jaar verder en is de belangrijkste popmuzikale bijdrage aan de campagne van Trump dit. Er zijn in de loop der jaren heel wat artiesten geweest die liever niet wilden dat Trump hun muziek gebruikte bij zijn rallies. Van R.E.M. tot Guns N' Roses, van Elton John tot de Rolling Stones. Maar Victor Willis van The Village People ging uiteindelijk toch akkoord. Maar dan moest Trump wel dansen. En dat doet hij. Intussen zijn er redelijk wat grote sterren die hun stem aan Joe Biden geven. Taylor Swift bijvoorbeeld. Of Billie Eilish, die er geen misverstand over laat bestaan. Donald Trump is destroying our country and everything we care about. We need leaders who will solve problems like climate change and COVID, not deny them. It starts with voting against Donald Trump and for Joe Biden. En check dit dan. Een awkward digitale ontmoeting tussen Joe Biden en Cardi B. How are you? How are you? The name's Joe. Hello there, Joe. Maar echt inspireren om over hem te schrijven doet Joe Biden kennelijk niet. Niet zoals de man naast wie hij 8 jaar lang vicepresident was, Barack Obama. Die heeft heel wat odes op zijn naam staan. Veel levert een zoektocht naar Joe Biden in lyrics niet op. Behalve dit B-kantje van Post Malone. Maar het is wel al uit 2016 en wat gebeurt hier? It seems like happiness is just a thing called Joe. Oh ja, en Cher. Die waagde zich aan een Biden song. The smile that makes the lilacs wanna grow. Hoe dan ook, het wordt één van deze twee komende week. Biden of Trump. Of die andere presidentskandidaat moet nog roet in het eten gaan gooien. I am Kanye West and I approve this message.